Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles wat de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Zo, het is een tijdje dat ik het Eigen Pad gedaan. Vandaag wordt het een hele interessante dag. Laten we even kijken. Nou, ik wil om te beginnen John Livingstone eventjes groeten. Dus ik hoop dat je daar nu al kijkt, John. Laten we even kijken. Kan ik even mijn sheet erbij pakken? Zoals altijd heb ik mijn sheet, mensen. Yes, thank you. Ja, vandaag gaan we starten. Goedenavond allemaal. Welkom, welkom. Even zien. Welkom allemaal. Ja, dus we gaan. Ik heb de komende seizoen heb ik betiteld de steeds opkomende zon. Opkomende zon. Je begint al een beetje. Ik speel een beetje met de woorden al. En het is deel 1 dat ik noem dan zeg maar de Egyptische opwekking. Ja, een reis naar morele transformatie. De tarot gaat over moraliteit, mensen. Ik ga je nu al vertellen. Dus het is niet alleen voor waarzeggerij. We gaan waarzeggerij bespreken, maar dat doe ik helemaal aan het einde van de show. Want het is een minder belangrijke aspect van de tarot. Dus ik ga de echte tarot bespreken. Voor degenen die geïnteresseerd zijn in ieder geval. Die kunnen dat zeker weten doen. Oké, so deze presentatie is bedoeld om je interesse zeg maar een beetje te wekken. Ja, serieus geïnteresseerden worden aangemoedigd om mijn website te bezoeken en aanvullende materialen te downloaden voor verdere studie van de tarot. Oké, welkom allemaal, welkom. Dat gezegd hebbende, ja, goeiedag, ja, bezoek mijn website voor al mijn materialen. Hè. Het is eigenlijk een centrale hub voor alles wat ik te bieden heb. Ja, daar vind je mijn podcast, mijn video's. Je vindt een RSS-feed voor mijn audiopodcast. Dat is echt heel belangrijk, want als je dat zeg maar in jouw podcast software gebruikt, dan krijg je zeg maar de shows, altijd de shows. Zeg maar, als ik nieuwe shows lanceer, dan krijg je dat meteen te zien in je software. Oké, ook kun je monografieën voor leden daar vinden, ja, en meer te weten komen over hoe je dan lid wordt en welke voordelen je hebt. Ja. Als lid krijg je exclusieve toegang tot Egyptische leerstellingen en meer waardevolle inhoud trouwens. Dus op de site vind je ook links naar mijn boek Anarchos. Daar zie je mijn boek Anarchos, waarvan de tweede editie momenteel wordt voorbereid. Daarnaast natuurlijk is er de mogelijkheid om donaties te doen, om mijn werk te steunen. Donaties die vanuit hier komen, die worden ook naar Pika Pika platform, wordt het ook voor gebruikt. Dus niet alleen maar voor mij, maar ook voor de Pika Pika platform. Want die maken natuurlijk dit mogelijk, zodat jullie ook dit kunnen zien online. Ja? Dus ik zeg maar, ga naar mijn website, thegreatworkexperience.com en ontdek alles wat ik te bieden heb. Laten we verder gaan. Even heel snel door de sheets heen. Ja hoor. Men moet gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is. Nou, zoals ik zei, als jij kijkt naar zo direct ga ik laten zien, maar anarchie is eigenlijk de oplossing. Tarot gaat over anarchie ook trouwens. Daarom is het ook allemaal zo mysterieus en allemaal zo mystiek, zeg maar. Maar het gaat om anarchie eigenlijk. Ja? En anarchie is niet wat wij denken. Wij denken dat anarchie is chaos. Maar het komt vanuit het Grieks woord anarchos. Het betekent gewoon zonder heersers of zonder meesters. Ja? Niet zonder regels. Ja? De tarot, je gaat zo direct zien. We gaan praten over de regels die de tarot voorschrijft. Dat noemen we dan de natuurwetten.
En ook in principe hoe je jezelf dan zeg maar meester wordt van de zelf. Want daar gaat het eigenlijk om. Meester van de zelf betekent, je hebt niet een andere poppetje boven je die jou vertelt wat je moet doen. Ik ga heel rustig, probeer ik dan zeg maar mijn series te doen. Want ik wil zo duidelijk mogelijk mijn ideeën zeg maar overbrengen. Niet alleen maar mijn ideeën, maar gewoon de ideeën, de tijdloze ideeën zeg maar overbrengen voor beginners. Niet vergeten, tarot is iets dat honderden jaren al bestaat volgens mij. Ja, honderden jaren, niet duizenden, honderden. En het is nieuw. Hi, hoe gaat het allemaal? Dag Anna. Leuk je weer te zien joh. Een tijdje niet gezien, maar ik ben er weer. Dus mijn boek is daar te vinden. Je kan het bestellen op Amazon, op bol.com. Maar als je een klein beetje wacht, dan kan je nog zelfs de tweede editie vinden, zeg maar, verkrijgen. Die ben ik mee bezig. Dan krijg je nog meer dingen om te lezen eigenlijk. Het wordt een beetje uitgebreider en sommige punten die ga ik er nog dieper in. Maar het benadrukt oude wijsheid om oplossingen te bieden voor de complexiteiten van de hedendaagse samenleving. Dus als je dat geïnteresseerd bent, ga gewoon naar mijn website of ga gewoon op Amazon. Je typt in Anarchos en dan de bedragen, zeg maar, het is niet zoveel. Het is volgens mij €7,77, het is niet zo duur. Maar alle beetjes helpen. Ik gebruik dat ook gewoon om mijn werk te blijven doen hier. Dus dat weten jullie nu. Het gaat over tijdloze filosofie, zeg maar tijdloze kennis eigenlijk. Sociale hervorming, want dat moet er gebeuren. En menselijke potentieel. Daar gaat het boek over. Dus als je geïnteresseerd bent in kruising van oude maar bewezen kennis, met sociale wetenschap en hervormingsideeën, dan moet je het zeker aanschaffen. Oké. Voordat we verder gaan, ik raad iedereen aan die naar dit programma kijkt om eerst deze 3 video's te kijken. Zeg maar. Ik heb daar de onheilige drie-eenheid. De onheilige drie-eenheid. Dat kost je een uurtje. Minstens, je moet die minstens bekeken hebben. Deze video's die zijn eigenlijk voorkennis die je nodig hebt om verder te gaan hiermee. De onheilige drie-eenheid praat ik heel erg open over verschillende aspecten van de menselijke conditie en de menselijke natuur. Dat zijn heel belangrijk voorkennis, want anders ga je de nut van de tarot ga je dan missen. Ja? En daarnaast heb ik daar, aan de rechterkant zie je dan het occulte onthuld, deel 1 en deel 2. Daar is een samenvatting van alle occulte tradities. Het meeste daarvan zijn westerse occulte tradities. Tarot is eigenlijk ook westers. En daarbij raad ik iedereen aan om mijn audiopodcast Religie deel 1 en Religie deel 2 te bekijken. Of te beluisteren, sorry. Want dit is geen beeldmateriaal, maar te beluisteren. En dan zie je daar ook al die boeken en al die andere materialen, media's die ik gebruikte om die audiopodcast samen te stellen. Dus in principe, en ook zelfs extra boeken, als je dan meer geïnteresseerd bent, dan kan je al die dingen. Dus ik organiseer alles, zeg maar, per episode. En dan krijg je dan per episode alle materialen, alle boeken, alle audiomaterialen die je kan gebruiken om meer te weten. Dag Poppy, hoe gaat het? Leuk je weer te zien, joh. Dat was een tijdje. Ja, dus ik zou zeggen, het is een spannende studie, de tarot. Maar het vergt een klein beetje van je input. Je moet er een klein beetje voor doen om het goed te begrijpen, zodat je het goed kan gebruiken ook. En ook een waarschuwing vanaf nu al. Als jij niet wilt transformeren, ga niet verder. Ga deze podcast niet kijken. Maar als jij zeg maar echt wil transformeren in een bijzonder persoon, ik kan het even zo zeggen. En als je wil, laten we het zo zeggen,
als jij mooie ideeën hebt over je eigen leven, of leuke dingen wil bereiken in het leven, dan zou ik zeggen, blijf maar vooral kijken. Maar het is niet voor de zwakken dit allemaal. Ik ga gewoon heel erg open en duidelijk praten, zoveel mogelijk. En hopelijk dan begrijpen mensen dit allemaal, joh. Ja? Zoals ik zei ook al eerder, in deze shows probeer ik duidelijk te maken dat de mensen zich niet bewust zijn van de menselijke conditie en de menselijke natuur. En ik probeerde dat nog duidelijker te maken in mijn laatste aflevering, zeg maar de onheilige drie-eenheid. Daarin leg ik het specifiek uit. Oké? Dus als gevolg dat men niet begrijpt wat de menselijke conditie is en wat de menselijke natuur is, ja, als gevolg hiervan, ja, mist de mensheid een duidelijke begrip hoe het leven te navigeren. En wat ook leidt tot identiteitscrisis. Dus omdat we niet begrijpen onze natuur en onze conditie, door de jaren heen hebben we eigenlijk een identiteitscrisis gekregen. We weten niet wie we zijn. Mensen zijn, die hebben geen flauw benul wie ze zijn. Heel vaak als ik mensen ook vraag, wie ben je? Dan vertellen ze me wat ze doen. Dan zeggen ze bijvoorbeeld, ik ben een juf. Of ik ben een student. Of ik ben laat me even zo zeggen, ik ben een programmeur. Of ik ben een accountant. Alles behalve wat ze zijn. Ze vertellen mij wat ze doen en niet wat ze zijn. Dat ben je niet. Je bent niet wat je doet. Ja? En als wij natuurlijk niet weten wie we zijn, wordt het een klein beetje moeilijk om als individu, maar ook als collectief mensheid, was het een beetje moeilijk om te weten waar we naartoe gaan. Hè? We weten niet waar we zijn, we weten niet wie we zijn. En dan is het onmogelijk om te weten waar we naartoe gaan. En dan ga je zien ook dat tarot als een occulte hulpmiddel, die ik zal bespreken, dient als een krachtige middel tot zelfontdekking. Dus de tarot, het onthult eigenlijk wie we zijn, belicht de natuurwetten die ons beïnvloeden, ja, en biedt sleutels tot het te transformeren. Want daar gaat het eigenlijk om. Het is een transformerende middel, het is een transformatiemiddel. Velen, vooral wetenschappers, ja, die zullen tarot en vergelijkbare occulte tradities afdoen als bijgeloof. Ja? Maar het is verre van waarheid. Mensen, luisteren. Ik heb een aantal bachelors. Ik heb masters. Dat heb ik allemaal behaald. Ik heb al die titels die je maar kan bedenken, die de wereld mensen geven. Ik heb certificaten dat je UT zegt. Ja? Maar ik kan je één ding zeggen. Ik ben geen alleen maar linksdenkend persoon. Ik heb niet alleen maar een linksdenkend brein. Ik gebruik beide hersenhelften. En als jij iemand bent die te emotioneel bent of autologisch bent, dan je bent uit balans. Je moet je volledige brein gebruiken. Niet alleen maar één deel van je brein. Ja? Dus wetenschappers, die zijn wat ik dan noem linkerbreiners, of leftbrainers. Die denken alleen maar met de linkerkant van hun brein. Alles moet logisch. En dat is tarot niet. En in principe, de hele occulte traditie, die heeft te maken met niet alleen maar je analytische brein te gebruiken, maar ook je creatieve brein te gebruiken. Dus tarot is een tool die jou daarbij helpt. Je hebt geen keuze eigenlijk. Want anders kan je het niet lezen. Ja? En dat is ook zo mooi van deze traditie. Want die dwingen je eigenlijk als het ware om beide brein van je hersenen te gebruiken, beide zeg maar hersenhelften te gebruiken. Ja? Je moet dan ook je intuïtie en je creativiteit, je moet ze inschakelen. Ja? Degene die strikt eigenlijk linkerbrein zijn, ja, die ik dan leftbrainers noem, of in het Nederlands linkerbreiner zijn, ja, zijn vaak snel geneigd om de tarot en andere occulte tradities als bijgeloof te bestempelen. Ja, als je een van die sceptici bent, dan voel je je vrij om Netflix te gaan kijken. Ik heb precies van, dan ga je je tijd niet verspillen hierin, want dat gaat alleen maar zo, ja, je gaat alleen maar je tijd verspillen. Ja? En dan laat de donkere occultisten je helemaal controleren en alles, zeg maar, uiteindelijk gaan ze je ook allemaal vernietigen. Want daar gaan we naartoe, als wij dan zeg maar onszelf niet transformeren. Ja?
Dus ga gewoon zeker dat allemaal doen. Ja? Nou, ik begin altijd mijn presentatie met dit verhaal. Niets is nieuws onder de zon. Ja? Ik ga het even lezen. Zoals het oude gezegde luidt, er is niets nieuws onder de zon. Deze wijsheid weerspiegelt de cyclische aard van het leven en de menselijke ervaring. De technologie mag vooruitgaan, samenlevingen mogen veranderen, maar de fundamentele drijfveren en natuurwetten blijven constant door de eeuwen heen. Ja? Dat betekent ook dat de waarheid constant is. Het was zo, het is zo, het zal altijd zo zijn. Want er is niks nieuws onder de zon dus. Ja? De geschiedenis herhaalt zich, ideeën worden herontdekt en zelfs innovaties bouwen voort op oude principes. Ja? Als wij denken dat wij technologisch geweldig zijn, dan begrijp je de oude beschavingen niet. In principe hebben ze dan heel veel, en dat vind ik eigenlijk een kwalijk iets, dat de mensheid, dat ze hebben gedaan met de mensheid. Ze hebben heel veel informatie, die hebben ze ons niet verteld, op school en ergens anders. Waardoor wij eigenlijk een kennisgat hebben eigenlijk. Want we denken dat we heel slim zijn nu. Dat is echt wat we denken. Maar als je dan maar de oude tradities bekijkt en ook oude teksten, oude bronnen, dan ga je begrijpen dat alles wat je nu ziet, dat was er altijd. Alles is al, het is alleen maar, we herontdekken dingen eigenlijk. Ja? Dus dit gezegde herinnert ons eraan dat hoe vernieuwd iets ook lijkt, het vaak diep geworteld is in wat al eeuwenlang bestaat. Het is slechts een nieuwe uitdrukking van de tijdloze waarheid. Oké? Dus niks is nieuws onder de zon. Dus alles wat ik ga bespreken ook hier, in principe alle tradities die heeft het over. Alleen de tarot die heeft een unieke manier om dat naar voren te brengen en dat ga ik even bespreken. En dat is echt hartstikke leuk ook. Ik ga je nu al, ja, eventjes, het is geen waarschuwing, maar ik ga je nu al vermelden. Ik ga de kaarten vandaag niet starten. Ik ga zo direct laten zien. Ja, nou, ik kan je precies laten zien wanneer ik het wel ga doen. Dit is de indeling van het hele seizoen. Het zijn 13 weken. We gaan vandaag starten en dan gaan we 13 weken verder. Dus 13 afleveringen. En we gaan alleen maar over tarot hebben. Elke week is het een nieuw onderwerp. En we gaan vandaag beginnen met een inleiding tot de tarot. We gaan een inleiding. We gaan een beetje weer over Kabbalah hebben en alchemie. Want de tarot gebruikt deze twee tradities ook heel veel. En zoals je weet, daarom moet je dan ook het occulte onthuld bekijken. Want daarin bespreek ik ook al deze tradities. Wordt het samengevat. Maar je krijgt meer daarin dan hier nu. Hier ga ik heel snel eroverheen, want ik ga focussen op tarot. Maar het is wel heel belangrijk om een aantal dingen te begrijpen van de Kabbalah en de alchemie. Voordat je hier... Voor Kabbalah zelf zou ik zeggen van, je moet seizoen 3, dit is seizoen 4. Je moet seizoen 3 gaan bekijken van eigen pad. De hele seizoen gaat over Kabbalah. Oké? Daar ga ik diep in. Tarot ga ik ook hier diep in. Je kan nog dieper in gaan, maar ik ga een klein beetje dieper dan normale mensen, dat je normaal gewend bent. En hopelijk dan begrijp je de traditie binnen en buiten. En dat betekent ook dat je dan die kaarten op de juiste manier in je leven gaat toepassen, als je dit kennis hebt. Ja? Dus deel 1 is de Egyptische opwekking. Ik kom zo hierop terug. Je ziet ook mijn hele serie is basis van Egypte. Ik weet dat ik ga het nu ook al vertellen ik weet dat er verschillende ideeën zijn daarbuiten, dat de tarot niet uit Egypte komt. Ik ga je laten zien waarom ze dat denken en ik ga je laten zien ook waarom het wel zo is. Daarom is mijn thema ook Egyptisch. Maar we gaan vandaag hebben over de inleiding van de tarot. We gaan een beetje over Kabbalah en alchemie hebben. En deel 2 gaan we beginnen met de grote arcana. En deel 3 met de kleine arcana. Dus dan zie je daar bij deel 2, dan zie je daar, ik noem dat de reis begint. En dan volgende week gaan we starten met de dwaas, de magier, hoge priesteres, de keizerin, de keizer en de hierofant. Dan gaan we de kaarten gewoon helemaal uitpluizen. Alle symbolieken daarop gaan we bespreken. En we gaan het koppelen. Er zijn verschillende dingen. Maar desalniettemin, vandaag zijn er
zijn fundamentele ideeën, fundamentele kennis die je moet weten. Anders heeft het geen zin om volgende week te komen. Dus in principe, het bouwt op. Hè? Het blijft maar opbouwen. Dus dan gaan we dat bespreken. Dat doe ik in 4 weken. Dus ik neem 4 weken de tijd om de grote arcana te bespreken. De grote arcana gaat het over de natuurwetten. De kleine arcana gaat het over het zelftransformatie. Daar gaat de kleine arcana over. Het heeft niet te maken dat het belangrijker is dan de grote arcana. De grote arcana is niet belangrijker dan de kleine arcana. Het heeft te maken met de microcosmos. Wat ze noemen dan de microcosmos. De macrocosmos is hetgene wat buiten is. De microcosmos is hetgene wat binnen is. Zeg maar jezelf. Ja? Dus daar begin ik met de staven. Dan ga ik alle kaarten bespreken van de staven. Dan ga ik alle kaarten van de bekers, alle kaarten van de zwaarden en alle kaarten van de pentakels ga ik dan bespreken. En dan gaan we dan integreren met de grote en de kleine arcana gaan we met elkaar integreren. Dan hebben we een klein beetje weer over de Hebreeuwse letters. Dat is eigenlijk heel belangrijk. En ook de alchemische symbolieken in tarot gaan we een beetje meer daarover hebben. Zodat je een beetje meer daar opgevoed, opgeleid van wordt. En dan ga ik, de laatste episode gaat het worden over waarzeggerij. Dus als je hier bent voor waarzeggerij, dwing ik je als het ware, ja, om te blijven tot het einde. Want ik wil eigenlijk dat je de tarot, je moet zo zien mensen, de tarot, je kan wel zeggen van, ik wil het hebben voor waarzeggerij. Maar waarzeggerij is nog steeds heeft een component van onzekerheid. Want je kan wel contact maken met hogere wezens bijvoorbeeld, door middel van een tarot. En dan kan je zeggen van, word ik morgen rijk? Dan kan je die vraag stellen. En dan kan ze jou vertellen, ja, je wordt morgen rijk. Mijn punt dat ik wil heel duidelijk maken is dat de toekomst is nog niet gemaakt. Door je keuzes van vandaag maak je je toekomst. En heel veel mensen begrijpen deze wet niet. Ja? Je keuzes van vandaag bepalen wat morgen gebeurt in je leven. Dus als jij vandaag totaal iets anders doet en die gewezen heeft tegen jou gezegd, ja, je wordt rijk, misschien kan je ook niet rijk worden meteen. Of misschien helemaal niet. Maar de tarot, die geeft je de tools eigenlijk. Als je ze op de juiste manier toepast, dat die toekomst van quote-unquote rijk worden, in principe 99,99% tot 100% zelf waar wordt. Ja? Want dan ben jij in controle nu. Niet meer een hogere wezen, niet iemand anders, niet iets buiten je, maar dan ben je zelf in controle. En dan kan je alle events van je leven controleren, waardoor zeg maar de uitkomst gegarandeerd wordt. Dat is het verschil. Daarom is waarzeggerij je kan het gebruiken daarvoor. Ik ga niet zeggen, ik ga niet hier komen zeggen, ja, het is onzin en zo dingen, want het helpt. Maar als je echt begrijpt waarom het helpt, dan begrijp je ook waarom ik eigenlijk meer zeg van, ga het gebruiken om jezelf te transformeren, want op het moment dat die transformatie plaatsvindt, dan is alles wat jij wil in je leven, die wordt dan gewoon waar. Dan word je dan wat ze noemen dan een magier. Dat is de eerste, het is nummer 1, maar dat is de tweede kaart van de grote arcana. Oké? Dus degene die mijn hoe noem je dat? Reclame heeft, zeg maar, de uitnodiging heeft gezien ook, die begrijpen ook wel wat ik bedoel daarmee met de magier. Dat is wat ik bedoel met de magier. Op het moment dat je dan getransformeerd wordt, dan word je een magier eigenlijk. Met alle gevolgen van die natuurlijk. Ja? We gaan vandaag, onderwerpen van vandaag. We gaan vandaag hebben over oorsprong van de tarot. Ja? We gaan de structuur van de tarot. We gaan het hebben over overzichten van de Kabbalah, overzichten van alchemie, symbolieken. We gaan bespreken over enkele belangrijke bijdragers. En we gaan de tarot en de 12, wat ze noemen dan de Jungiaanse archetypen, gaan we dan bespreken. Heel belangrijk. Maar dan ga je zien, Carl Jung, dat is dan zeg maar, hoe noem je zo iemand? Niet een psycholoog. Sorry, ja, een psycholoog. Een van zijn beroepen in ieder geval. En
hij heeft wat hij dan noemde 12 archetypen ontdekt. Ja? En die komen allemaal terug in de tarot. Maar het is een moderne techniek. Het is van de 19e eeuw of zo. Dus het is eigenlijk vrij jong ten opzichte van de tarot. En ik zet die twee langs elkaar ook. Ik denk niet dat er heel veel mensen dit hebben gedaan. Ik weet wel dat er heel veel mensen die tarotlezers ook de Jungiaanse archetypen gebruiken, ook voor zichzelf. Maar ik weet niet dat ze dat in hun lessen ook allemaal, zeg maar... ik heb het heel weinig van gekregen in ieder geval. Dus ik ga het bespreken in ieder geval hier in onze show. Ja, dan kan je ook zelf gaan beginnen te kijken. Maar ik ga vandaag ook een klein beetje daarover hebben al. Ja? En ik ga een paar mythes ontkrachten over de tarot. Oké, dus we gaan beginnen eigenlijk over de tarot. De tarot is een boek. Ik weet dat mensen zeggen van ja, maar het zijn kaarten. Nee, het is een boek. Maar het is niet zomaar een kaartenspel. Je zou in principe je hele leven kunnen besteden om dit boek te ontcijferen en om het te interpreteren. Oké? Ze noemen het ook het boek des levens. Dus het boek van het leven. Ja? Tarot staat bekend voor het boek van het leven. Het is een heilige traditie, nauw verbonden met het vrouwelijke scheppingsprincipe. Samengevat in één woord: zorg. Dat is iets dat heel erg mist tegenwoordig in onze samenleving. Zorg. Mensen die erg zorgzaam zijn, ook voor, niet alleen maar voor zichzelf, maar ook voor de maatschappij. Maar de tarot-traditie gaat terug naar de oude godinnenverering. Dit is iets dat heel veel tarot-goeroes missen. Het gaat helemaal, aan de rechterkant daar zie je dan zeg maar wat ze noemen de Tauret. Ja, dat is de Egyptische godin. Ja, dat ga ik zo direct bespreken ook. Het is zeg maar de godin eigenlijk waarvan alle mysteriescholen vooraf gaat. Dus alle mysteriescholen die je dan maar kan bedenken, die ik ook allemaal bespreek in het occulte onthuld, die voortvloeien uit de godinnenverering. Of de godinverering. Ja, maar je zal zien dat verschillende manifestaties zijn van dezelfde godin. Ja? Daarom heeft hij ook in de Egyptische traditie heeft hij ook verschillende namen. Die ga ik zo direct benoemen. Maar ik ga het nu al vermelden. Ik weet dat heel veel mensen zeggen, ja, het is niet waar wat je zegt, Glenn. Ja, dus ik weet dat er verschillende ideeën zijn hierover. We komen zo op terug. Ja? Er is ik weet dat een standaard verhaal daarbuiten speelt, dat in bijna alle boeken van de tarot wordt verteld. Ja? Ik zal dit bespreken. Ik zal dit belichten. En wat ik daarover denk. En waarom ik ga ook vertellen waarom ik dan zeg maar op die manier overdenk. Maar dit is het eigenlijk. Dit is de verering van de godin. Ja? De godin der godinnen eigenlijk zelfs. Het is gebaseerd hierop. Ja? Het draait op de aard van de schepping. Schepping wordt gezien als de vrouwelijke kracht. Ja? Zeg maar, de creatie wordt gezien als de vrouwelijke kracht. Die uit leegte voortkomt. Dus daarom, ik kan niet alle concepten hier uitleggen. Daarom is het belangrijk dat je ook die andere afleveringen gaat bekijken. Want ik bespreek dat heel duidelijk. Wat bedoeld wordt uit het leegte iets uitbrengen. Vanuit niks iets creëren. Dus de creatie komt uit niks. Volgens tradities. Ja? Uit leegte. Ja? En het wordt gezien als een vrouwelijke kracht. Net zoals baby's uit bijvoorbeeld de water van de baarmoeder komen. Ja? De kosmische moeder baart sterren. Dus daarom als je naar boven kijkt, dan zie je daar, om je zeg maar omhoog kijkt s'avonds, 's nachts, dan zie je de sterren in de hemel. Ja?
het donkere noemen ze dan het kosmische moeder, of de kosmische moeder. Ja? Die baart sterren, sterrenstelsel en het leven zelfs. Dus al deze dingen die maken het mogelijk dat we leven, dat we deze ervaring hebben. Ja? Dit is waar de kans van wat ze noemen dan voor het incarneren plaatsvindt. Dus dat wij dan hier kunnen leven. Dat wij hier ons leven kunnen hebben op aarde. En er zijn ook andere wezens, dus als je daar niet in gelooft, maakt niet uit. Het punt is dat we dan hier, het leven is mogelijk. Ja? De fysieke wereld is hier. Ja? En de oudste naam van dit godin is Tara. Dit is een van de oudste namen die je kon vinden van deze godin. Tara. Opvallend vergelijkbaar met Tarot. Zij is de godin van de meedogen, barmhartigheid, verzorging. Allemaal uitingen van het scheppende principe. Ja? Wat we in essentie belangrijk vinden, vormt de drijvende kracht achter onze ervaring. Zorg geeft geboorte aan wil. Dus ik zeg altijd, eerst komt het hier, in de gedachte. Dan komt het hier, in je hart. Dan ga je het uitvoeren. Ja? Je gedachte beheerst je hart. Je hart beheerst je acties. Je moet de zorgprincipe, die mist in onze samenleving. We denken alleen maar aan onszelf. Zolang wij het goed hebben, fuck de rest. Ja? Daarom zijn er oorlogen en al die dingen gaande en mensen doen gewoon niks. Ja? Vroeger protesteerden ze tenminste, maar tegenwoordig doen we dat niet eens zo vaak. En het heeft ook heel weinig zin om te protesteren. Wat er moet gebeuren is een transformatie in de mens als geheel. Dit is de reden van mijn energie die ik stop hier in deze programma's. Oké? Wat je belangrijk vindt, ja, komt in je hart. Ja? En dan ga je zien, dat voedt je wilskracht. Dus als jij iets belangrijk vindt, dan ga je actie ondernemen. Anders ga je geen actie ondernemen erin. Ja? Dit is dan zeg maar heel belangrijk eigenlijk, de zorg. Want dat is hetgene die ons tot actie maakt om morele mensen te zijn. En niet alleen maar om morele besluit te nemen. Dus we moeten dan liefde hebben, niet alleen maar voor onszelf, maar ook voor onze nageslachten, onze nakomelingen, maar ook voor de mensen die ook rondom ons heen nu leven. Ja? In Egypte stond ze bekend, dus ik heb hier nou gezegd, haar naam, die komt in principe in het, zeg maar, een van de oudste namen, die komt in principe in het Midden-Oosten. Tara. Maar in Egypte is ze bekend als Isis, Hathor, Ma'at, dat is een van haar namen. En Tawurt, of Tauret. Ja? In het Midden-Oosten uiteindelijk is haar naam naar Tarut gegaan. Ja? Met de wortel tar. En tar betekent waarheid. Oké? Dus zo kun je de tarot eigenlijk het boek van zorg noemen. Of je kan het boek van de waarheid noemen. Maar voor degene die mijn Kabbalah serie hebt bekeken. Als je tarot omdraait, dus zeg maar in plaats van links-rechts te lezen, lees je van rechts naar links. Dan krijg je het woord Torah. Oké? En een Torah is in Hebreeuws betekent dat wet. Oké? Dat is ook waar Ma'at naar verwijst. Ma'at is de godin van de wet, van de natuurwet. Het is een van de belangrijkste dingen, want het betekent alles is in balans. Alles is in een staat van balans, want alles draait en beweegt namens de wet, namens natuurwet. Weet je. Ja? Dus je kan ook natuurlijk de tarot zien als het boek van de wet. Dus al deze verwijzingen, je ziet al hè, hoe rijk het kan worden op het moment dat je gaat begrijpen. Want dat is mijn doel. Ik wil dat mensen gaan begrijpen. Ja? Het is, we gaan natuurlijk bespreken wat het wel en niet is natuurlijk. En
ik zei ook net, hè, de voornaamste doel is niet waarzeggerij in ieder geval. Het hoofddoel van de tarot is om zelf te begrijpen en met de allegorische symbolen op de kaarten te interpreteren, kunnen we onszelf gaan begrijpen. Daar gaat het eigenlijk om. We moeten die symbolen gaan decoderen. En er zit heel veel troep daarbuiten. En hopelijk kan ik hier wel wat meer uitleg geven dat je wel iets aan hebt in ieder geval. De reden, ik wil ook nog eventjes iets vertellen. De reden waarom het een boek is en het is, laten we zeggen, geschreven in symbolen. Een van de redenen is dat deze kennis, want als je je kan herinneren, ik ben begonnen mijn presentatie met tarot gaat over anarchie. Oké? En in heel veel mensen hun gedachten, want zo zijn we nu geprogrammeerd helaas, denken we dat anarchie slechts is, chaos is. Maar anarchie is niet chaos. Anarchie betekent zelfbeheersing. Ja? Dus het betekent in principe zonder heersers, zonder een buitenheerser, zonder koning, zonder president, zonder regering, zonder religie, zonder pastor, zonder, wie nog meer, zonder deze financiële instellingen. Zie je hoe duidelijk ik probeer te zijn, zodat je kan begrijpen, want mensen begrijpen dit niet. En als we dit niet begrijpen en niet snel genoeg begrijpen, zijn we de pineut, mensen. Gaat de verkeerde kant op. Ja? Dus het heeft te maken van zodanig innerlijk transformatie neemt plaats, dat de creator zelf jouw hulp wordt. Jij met de creator wordt één. Je hebt niemand nodig. Je gaat ook niemand lastigvallen als je transformeert. Je begrijpt dat de andere persoon ook deel is van de maatschappij. Dat hij ook recht heeft voor het vrijheid. Je gaat begrijpen wanneer je wel en wanneer je niet jezelf moet verdedigen. Je gaat begrijpen wat wel waarheid is en wat niet waarheid is. Al die dingen worden hartstikke makkelijk om te begrijpen. Wat manipulatie is en wat niet manipulatie is. En tarot biedt je de tool om dat te doen. En je gaat wel begrijpen dat als je die tool hebt om dat te doen, dat de huidige instellingen dat niet leuk vinden. Vooral de instellingen van vroeger. Wat we dan noemen de oude wereldorde. De koningen en dat soort dingen. Want dat is een bedreiging voor hun macht. Dus de leerkrachten van vroeger. Dus je kan zeggen mensen die mij voor waren. Die hebben dan besloten om het eigenlijk in symbolen te vergrendelen. De gedachtegangen, de ideeën, de kennis te vergrendelen. En ook ervoor zorgen dat de toekomstige generatie die informatie ook krijgt. Maar kan je dan voorstellen dat we dit niet hebben nu? Dan zullen we allemaal slaven zijn. En ik ga je dan vertellen. Het is een van de dingen die ik ook vermeldde. De conditie van de mensheid. Wij begrijpen niet dat we in slavernij zitten. Nog steeds niet. Wij denken dat we vrij zijn. Wij denken letterlijk dat we vrij zijn. Mensen denken echt, lopen rond en denken dat ze vrij zijn. Ja? Het is wat ze noemen een covert slavery. Dat is dan zeg maar een geheime slavernij. Ja? Het is een slavernij die zodanig verborgen is dat jij niet eens begrijpt dat het zo is. Ja? Want je kan jezelf niet ontwikkelen tot je goddelijk zelf. En tarot gaat jou de tool geven om te transformeren naar je goddelijke zelf. En dan ga je begrijpen ook waarom de instanties dit niet leuk vinden. Ze willen eigenlijk dat je het alleen gebruikt voor waarzeggerij. Daarom is hij ook zo op die manier zeg maar gepropagandeerd in de media. Het is de enige manier waarop mensen zeg maar überhaupt interesse mee hebben. Hoe kan ik rijk worden? Hoe kan ik macht hebben? Dat soort dingen. En daarom misschien wordt deze serie niet eens zo populair, want al mijn lessen gaat over het zelftransformatie. Maar als je zelf transformeert, ik beloof je, het is vele malen leuker. Je leven wordt vele malen leuker, want morgen dan hoef je allemaal niet zorgen te maken over morgen, joh. Alles komt op zijn plek. Je krijgt, als het tarot zelf, je wordt een magier, jongen. Dus wat ik dan eigenlijk wil zeggen ik heb een woord daar geïnteresseerd, het heet dan het is niet de theologie, het is teleologie. Oké? En het betekent letterlijk
de studie, het staat daar, studie van het doel. En het heeft te maken met de kosmos eigenlijk. Heel veel mensen weten dit woord niet, maar het heeft te maken eigenlijk met organismen die in de universum te vinden zijn. En het concept is dat alles een doel heeft. Ja, en ik weet dat er verschillende ideeën hierover zijn. Sommige mensen zeggen, ja, het is allemaal mechanisch, niks heeft een doel. We zijn allemaal hier per accident. We zijn niet hier, we hebben niet een doel, niet specifiek een doel. Maar de filosofische term teleologie eigenlijk beschrijft het idee dat we hier zijn met een doel. En als mens, dus betekent ook bijvoorbeeld, even een voorbeeld, je hart heeft een doel om bloed te pompen. Het is niet daar door evolutietheorie, bij wijze van spreken. Ja? Het heeft een doel. En als iets doel heeft, betekent ook heel vaak dat er een creator is. En dan als je dan natuurlijk de creator niet in een creator kan bewijzen, want je hoeft niet in te geloven, je kan het bewijzen. Als je niet kan bewijzen dat er een creator is, dan ben je heel snel geneigd om te gaan naar het idee dat we dan geëvolutioneerd zijn. En begrijp me niet verkeerd, dat betekent niet dat de organisme zich niet kan aanpassen. Maar aanpassen is niet de theorie van Darwin, of althans niet alleen. Ja? Het is het om juist, deze mensen die mengen alle soorten troep met elkaar. En daarom zijn de mensen natuurlijk in de war. Maar het punt is dat wij een doel moeten hebben in het leven. Dat is wat de teleologie allemaal inhoudt. Dus, en Tarot helpt ons daarmee. Ja? Ja, Castillo, hoe gaat het? Dus laten we eventjes... dus in principe, het is een boek van het leven, mensen. Tarot. Het is de godin. Ja? Het is een schat van een meid. Ik moet het zo zeggen. Oké, dus... laten we heel snel dit even lezen. In deze introductieaflevering leggen we het basis voor het komende shows. En bieden we context voor de rijke symboliek en tradities die aan deze esoterische discipline... kan je dit even weghalen? Even kijken. Ja. Ten grondslag liggen. Hier verkennen we de oorsprong, gebruik van de tarot samen met de invloed van alchemie en Kabbalah. Ja. Als jij, ik weet niet dat iedereen hier, als jij een beetje weet wat, hoe noem je dat? Dit is, welkom. Dit is eigenlijk, aan de rechterkant zie je een rozenkruis, een kruis. Ja. Voor degene die het niet weet. Ja. En al deze ideeën komen hier naar voren. Je krijgt hier alchemie, Kabbalah en tarot terecht. Allemaal in één. Zo zie je ook, hè. Tradities die putten ook kennis uit andere tradities. Ja. Als je, voor de leek is dit misschien niet meteen duidelijk. Maar als je goed kijkt, zie je de 4 klassieke elementen. Dat is alchemie. Ja, dan zie je daar vuur. Vuur is rood. Dan zie je lucht. Lucht is geel boven. Dan zie je water. Het is blauw. En dan zie je aarde. Dat is dan de groen-bruin helemaal beneden. Ja? Dat is eigenlijk de 4 klassieke elementen. En dan zie je ook de 3 basiselementen van alchemie. Dat zie je ook. Dan zie je dat, in principe zie je dat in symbolen. In elke stukje van de kruis, in elke punt van de kruis zie je dat. Er zijn die 3 symbolen daar. Dan zie je dan zeg maar zwavel, kwik en zout. Zout is in het midden. En aan de linkerkant is zout. Als je nou zeg maar de gele ziet. De zout, die symbool daar, een rondje met strepen ertussen. Dat is zout. Links zie je dan zeg maar de zout. Dat is dan zeg maar een driehoekje naar boven met een kruisje. En dan heb je dan aan de rechterkant het symbooltje daar. Dan zie je dan Mercurie, dat is kwik. Is ook het symbool van het planeet Mercurie. Maar zo zie je, die dingen komen overal terecht en terug. Ja? En dan zie je in het midden ook de pentakel. Dat is ook verwijzend naar de 4 basiselementen. Dan zie je het overal ook, hè, aan alle stukjes van de kruis.
En dan zijn weer de 4 basiselementen met de 5e element. Dat is dan natuurlijk de geest. Oké? Dus ik ben helemaal gevers hierin. Dus als ik dit zie, dan zie je het allemaal. En dan zie je dan in het midden daar waar de zon behoort. Want het is dan natuurlijk de zodiac van de zon. Dan zie je ziet ook Inri daar. Het is niet voor niks. Inri, dat is dan wat op de kruis van Jezus Christus stond. Dan zie je ook de religie. Daarom moet je ook de religiepodcast gaan bestuderen. Want daar bespreek ik het helemaal uitgebreid. Maar het verwijst natuurlijk naar de kruis van de Christus. Het verwijst natuurlijk naar de zon. De zon die daar buiten zit. Die omhoog gaat elke ochtend. Maar het verwijst ook naar ons. Dus dan je kan zien dat de zon is de grote arcana. Maar het verwijst ook naar de zon, interne zon. Dat is dan de kleine arcana. Dat zijn wij. Dus de transformatie van de zon. Degenen die bekend zijn met de Rozenkruis, dan zie je daar dat het een bloem is. Dat is de 22 letters van de Hebreeuwse alfabet is verwerkt in een bloemvorm. De bloem is normaal gesproken, is die daar in het midden van de kruis, want het vertegenwoordigt de ziel. En de ziel die moet ontwikkeld worden. En hoe ontwikkelt de ziel? Door die 22 stappen. Die ook in de verschillende tradities de stappen, de pad van de slang wordt genoemd. Oké? De pad van de slang. De slang als in de kundalini. Zie je hoeveel dingen ik hieruit al eruit krijg? En we zijn niet eens begonnen met de tarot, mensen. Ja, maar de tarot zit ook hierin. Want de 22 paden die de tarot erover heeft, dat zijn de 22 kaarten van de tarot. Dus waar wij in de komende seizoen ook die letters van Hebreeuwse letters ook met elke tarotkaart gaan koppelen en gaan vertellen wat het allemaal betekent. Dus, ik zou zeggen, hou je pruik maar vast. Want al deze dingen ga ik dan bespreken voor jullie. En het wordt echt heel intens, maar wel ook heel leuk. Maar voordat we dat allemaal gaan doen, eerst de basis kennen. De oorsprong. Ik ga dit heel snel lezen. De oorsprong van de tarot wordt gezegd dat hij dan wortels heeft in Italië. Ja? In de renaissance periode, in Italië, het spel tarocchi, in de 15e eeuw. Dat het pas in de 18e eeuw is hij dan populair geworden. En uiteindelijk in de 19e eeuw is hij dan door de verschillende occultisten werd dan de tarot gekoppeld met mystieke studies, mystieke occulte tradities. Dat is het verhaal die in alle boeken van de tarot, dat is wat je krijgt. Okay? Dat het een Italiaans iets is, het is westers, het heeft niks te maken met Egypte. En een van de redenen die ze dat zeggen is omdat je dan in de tarotkaarten hebben zoals, je hebt kaarten zoals de duivel. Het is een christelijke concept, het is geen Egyptische concept. Ik ga dat ook bespreken, dat is allemaal niet waar. Want de duivel in Egypte is eigenlijk Set. Laat me het even zo zeggen, als jij mijn podcast van religie hebt geluisterd, dan zou je dit meteen eruit scheppen als een uitermate leugen. Of in ieder geval misinformatie. Omdat de hele christelijke geloof komt uit het verhaal van Horus. Ik heb aan de audiopodcast van religie deel 1 en deel 2 heb ik een lijst van honderden dingen die in de Bijbel voorkomen en die in de Egyptische tablets voorkomt en vergelijkingen daarvan. Vertaald allemaal in het Nederlands voor jullie, zodat jullie je studie compleet kan zijn. Dat je dan jezelf kan verdedigen. Wanneer mensen zeggen van ja, het is helemaal niet zo waar, dan kan je 100 punten benoemen waar je zegt van daar heeft te maken met het Egyptische verhaal van dat. Daar in de Bijbel heeft te maken met het Egyptische verhaal van dat. De 10 geboden heeft te maken met de 42ste, zeg maar, apofatische verklaringen in het boek van de Dead. Ja, in principe is het niet eens het boek van de dood, maar daar maak ik het duidelijk in mijn monografieën van Egypte, maak je die dingen duidelijk. Maar in ieder geval, die dingen hebben relatie met Egypte. Het hele christendom. Ja, als de hele christendom relatie heeft met Egypte, de renaissanceperiode, de westerse wereld is op basis van de katholieke kerk en dat soort dingen, het zijn allemaal christelijke geloof, dan begrijp je al dat de tarot invloed heeft gehad, ook uit Egypte. Ook al kan je zeggen van ja, het is allemaal niet zo. De kern ervan, wanneer we dan zeg maar door blijven gaan naar achteren, we komen uit Egypte. We komen in Egypte terecht.
En ik praat niet over de huidige Egypte, ik praat over de Egypte van toen. De huidige Egypte is troep. Het enige wat leuk is natuurlijk is nog steeds de dingen. Ja, dankjewel. Eva die heeft het daar ook gezet. Dankjewel. Daar heb je dan de episode van seizoen 1 en seizoen 2. En dan heb je ook deel 1, deel 2 van de religie. Het is heel belangrijk. Voor degenen die hier voor het eerst zijn en mijn Kabbalah-presentatie niet hebben gezien, ik zou je aanraden om het te doen. Maar Kabbalah is een Joodse mystieke traditie die teruggaat naar de 12e eeuw. Dus nog ouder dan de Tarot. Ja? Die probeert de aard van het universum, God en de mens te begrijpen. Ja? De Hebreeuwse letters en de alfabet, wat ik dan hier alfabet noem, het heet eigenlijk alfabet. Ja? Spelen een centrale rol in het verbinden van de spirituele dimensies van de mens, de spirituele dimensies van de mens en het universum. Ja? De 22 letters van de Hebreeuwse alfabet worden vaak geassocieerd met de 22 kaarten van de grootte. Dat hebben we net gezegd. Ja? In algemeen is de oude praktijk van de transformatie. Zowel van de materiële stoffen als van de ziel. Dus in alchemie praten ze over het transformeren van scheikunde, mensen. Ja, praten ze over de transformering van stoffen, van andere stoffen. Je begrijpt wel dat dat ook te maken heeft met je ziel. Het transformeren van je ziel. Daar heeft het tarot mee te maken. 22 stappen die je moet doen om je ziel te transformeren. Ja? Alchemie komt voort uit het Helleense en middeleeuwse traditie. En het belangrijkste doel van alchemist was het basisstof in goud te veranderen. Heel snel, heel kort gezegd, de energie, wat ze dan in het... daarom moet je alle tradities bestuderen trouwens. De energie, de basisenergie, dat ze dan in de Oosterse wereld de Kundalini noemen. Dat is dan de basiselement. Ze noemen dat de prima materia. Op te wekken naar de bewustzijn, naar de derde oog. Dus eigenlijk wat bedoeld wordt is dat je moet het derde oog openmaken. Daar zit de kracht van de mens. Daarom wordt er alles gedaan om dit proces tegen te houden. Want dan blijf je dom en makkelijk manipuleerbaar. Zo simpel is dat. Ja, en het belangrijkste doel van de alchemist was om de basis materiaal naar goud te veranderen. Waarom waren de mensen vroeger meer bezig met transformatie dan nu? Dat is een hele goede vraag, Eva. Ik denk persoonlijk dat het heeft te maken met het dat de informatie is in het eerste instantie, naar mijn inziens, verborgen gehouden om te starten. Mensen zijn in hun comfortzone beland. En mensen zijn niet meer geïnteresseerd in lang leven. Mensen denken heel vaak van, ja, je leeft maar 80 jaar. Mensen, je kan 200, 300 jaar leven. Duizenden jaren zelfs. Oké? Als jij deze kennis gaat doorgronden, je transformeert jezelf en zorg ervoor dat je dan zeg maar moreel wordt, dan kan je je leven lekker verstrekken. Zolang je wil. Ze hebben ons DNA ook aangetast. Dat heb ik een paar keer ook een klein beetje erover gehad. Soms wil ik niet te radicaal klinken, want mensen zijn soms dom en dan ik wil toch wel een klein beetje een aantal mensen erbij houden, zodat ze de informatie tenminste krijgen. Je hoeft niet alles te geloven wat ik zeg trouwens, je kan het zelf gaan bekijken en onderzoeken. Maar het heeft te maken met verschillende punten, verschillende aspecten in het leven. Maar het belangrijkste is, mensen zijn lui en in hun comfortzone. Zolang je kan eten, zolang je kan feesten, vind ik allemaal prima, jongen. Ja? Zolang je voor mijn kind kan zorgen, dan kan je doodgaan en dan over 80 jaar en dan is het klaar. Leven. En mensen hebben ook niet meer zin in het leven. En de reden waarom mensen geen zin in hebben in het leven, omdat ze dan sufferen. Ze lijden. Ze zijn ziek. Ze weten niet wat ze moeten doen en ze zijn het raad. Ze weten niet waar ze naartoe moeten. Ja? En waardoor ze dan ze willen liever dood. Waardoor mensen niet meer geïnteresseerd zijn in deze dingen. Voor het transformeren. Want in de transformatie krijg je alles wat je wil. En wordt alles duidelijk. En dan daarin krijg je ook je geluk.
Maar het verwijst altijd naar jezelf, niet naar buiten toe. Jij geeft andere mensen macht en kracht over jezelf. Want als je dan al deze instellingen nee zegt, dan is het afgelopen. Ja? Maar goed, terug naar de alchemie. De alchemistische proces, zoals nigredo, verduistering, albedo, zuivering en rubedo, verlichting, vinden hun spiegel in de tarot. Dit is het proces. Je begint natuurlijk als een zwart spul, corrupt is dat. Ja? Door natuurwetten te gaan begrijpen, begint dan de zuiveringsproces van de ziel, van je gedachten, van je zorg, je hart en van je transformatie, dus je handelen. Ja? Zodat hier gezuiverd wordt. Dat is alles wat ze dan proberen te zeggen hier. Met nigredo is dat mensen zijn foutief geprogrammeerd. Dat is wat ik bedoel ook met mijn vorige podcast, dat wij foutieve programmering hebben. Wij begrijpen niet dat mensen programmeerbaar zijn. Elke dag een betere versie van jezelf. Juist. Dat is uiteindelijk het doel. Elke dag een betere versie van jezelf maken. En tarot helpt ons daarmee. Ja? Dus het is beter om het zo te gebruiken dan om te gebruiken door het waarzeggerij. Ik ga wel waarzeggerij bespreken, want het is wel leuk. Maar dit is belangrijker. En als dit gebeurt, dat deze transformatie gebeurt, je gaat ook begrijpen dat dit komt ook uit Egyptische lering. Als je intern verandert, verandert de extern. Ja? Want de extern is een weerspiegeling van intern. Dus als extern immoraliteit hoge tijd viert, dan begrijp je dat meer dan 50% van de mensheid immoreel is. Het is allemaal niet zo moeilijk om te begrijpen dat mensen immoreel zijn, hoor. Allemaal niet zo moeilijk. Ja? Want dat zie je terug in de instanties zoals regering, in instanties zoals religies. En ik ga je ook uitleggen, religies die behoren in principe de juiste leringen door te geven aan de mensen. En die hebben ze daarin hartstikke gefaald. Dus ze moeten eruit. Ze zijn meer machtinstituten geworden dan dat ze dit soort dingen gaan leren aan mensen. Ja? En al die centrale geldsystemen, die zijn ook allemaal immoreel. Dan zie je dat als de maatschappij helemaal doorgrond is met deze dingen, helemaal aan de mensen hun gedachten allemaal. Want mensen kunnen niet eens denken buiten deze 3 dingen. Ze kunnen niet eens nadenken. Ze zijn heel erg geneigd te zeggen van, maar wat moeten we dan als we die instellingen niet hebben? Ja? En dat is het probleem. Maar dit is het probleem. Dit is zeg maar waar we naartoe moeten gaan. De structuur van de tarot. Heel snel. Je weet dat een uur al voorbij is. Ja. Maar begrijp wel dat de tarot zijn oorsprong heeft. Zijn oorsprong heeft helemaal in Egypte toe. In tijden dat Egypte Kem heette. Zo oud. Kem. Dus vroeger heette Egypte niet Egypte, heette Kem. Daarvoor had je Atlantis. Ja? Dus de geschiedenis van de mensheid. Dit is hem juist. Mensen weten hun geschiedenis niet eens. Atlantis, wat eigenlijk als een soort van mythe wordt beschouwd, bestond. In de wereld van Marvel wordt het gezien van Aquaman. Dan zie je Atlantis daar onder het water. Want Atlantis, volgens bepaalde archeologische het zijn geen uitvindingen, archeologische bevindingen, laat ik het even zo zeggen. Is het ergens in Cuba, in het noorden daar, hebben ze dan Atlantis gevonden onder water. Waardoor, en dan daarvoor was het al in boeken, in Griekse verwijzingen, verwijzen het ook naar Atlantis. En Plato had het erover. En er zijn verschillende archeologen en verschillende mensen, journalisten ook, die gingen dan op zoek naar Atlantis. En blijkbaar hebben ze iets gevonden daar in het noorden van Cuba. Ja? Atlantis bestaat natuurlijk niet meer. Sommige mensen zeggen dat Atlantis zelf de hele wereld was. En wat ze hebben gevonden was gewoon alleen maar de hoofdstad van Atlantis. De hele zonde, wat men de zondevloed noemde in de Bijbel, dat was zeg maar de oorzaak van het vernietigen van Atlantis. En daaruit kwamen de mensen van Egypte uit. Daaruit die mensen, uit die civilisatie van Atlantis kwam Egypte vandaan. En Egypte is de civilisatie weer opnieuw, ze zeggen
zichzelf hergeformeerd, hervormd. Na Egypte, volgens de verhalen die ze ons vertellen, kwam Babylonië, dan Medo-Persië, dan kwam er Griekenland, dan komt er Rome en we zitten nog steeds in Rome. Dus wij beginnen altijd in Egypte. De tradities die we nu ook al bespreken, beginnen altijd vanuit Egypte. Dus als je dat al begrijpt, dan is het geen probleem om te begrijpen dat Tarot ook, want al die dingen al die kennis die we hebben, dusver, die we kunnen krijgen, die we hadden kunnen vinden en krijgen, komen uit Egypte. Ja? En hoe we civilisaties vormen, al die dingen, komen allemaal uit Egypte. Alle technologie die je hebben met de mobiele telefoons en op afstand communiceren. Ja, jij denkt dat het allemaal modern is. Ze komen allemaal uit de kennis die geput waren uit Egyptische bronnen. Ja? En mensen kunnen wel blijven zeggen van, en de reden waarom ze het altijd, de westerse wereld heeft een neiging om Egypte, zeg maar, aan de kant te gooien, omdat het natuurlijk zwarte mensen zijn. Ik wil ook niet zo idioot klinken, of zo klinken, maar het is nou helemaal zo, alles wat te maken heeft met Afrika, want Egypte is in Afrika, mensen. Ik weet dat mensen zeggen, ja, het is geen Afrika, het is wel Afrika. Ja? De mensen die daar wonen, die zijn geen blanke mensen. Die theorie heb ik ook gezien. Ja? Het waren licht gekleurde mensen, dat heb je natuurlijk wel. Ja? Maar het zijn geen Europese mensen, anders waren de fucking piramiden in Europa. Ja? En de piramiden zijn niet in Europa, die zijn in Afrika. En trouwens, praten over piramiden, hier zie je ook dat deze kennis overal er was. Want de piramidestructuren zijn overal te vinden, ook in Zuid-Amerika. Ja? Dus zo zie je ook dat die kennis uiteindelijk ook zich heeft verspreid over de hele wereld. Ja? We zijn bijna klaar, mensen. De structuur. Heel snel. De tarot bestaat natuurlijk uit 22 kaarten in grote arcana. Ja? Die vertegenwoordigen archetypen, krachten en grotere levenslessen. Dus met de grote arcana bedoelen we eigenlijk de natuurwetten. De wetten die buiten ons leven beïnvloeden. Oké? We leven niet in een wereld dat je alles kan doen wat je wil. We leven in een wereld waar je bewust moet zijn van deze wetten. En dat deze wetten moet gaan respecteren. Ja? Heel veel mensen begrijpen, de meeste mensen weten niet eens dat die wetten bestaan. Ja? In Egyptische, en het is ook heel mooi, want in Egypte, de Egyptische religie zelfs, die praat over 11 invloed van buiten en 9 invloed van binnen. Oké? Wat de tarot van maakt is 11, 22, is 2 keer 11, want het is een reis naar beneden. Ja? Wat ze noemen een incarnatie. De descending, wat ze ook noemen in Kabbalah, de descent of power. De naar beneden gaan van macht, of de macht, het verzwakking van macht. Ja? Want je gaat van een hoge goddelijke positie, kom je in een vleeselijke wereld naartoe. En er is dan, je moet dan vervolgens weer 11 stappen naar boven. Daar zijn de 22 kaarten voor bedoeld. Oké? En de kleine arcana zijn verder onderverdeeld in 4 kleuren. Vuur, zeg maar de staven, de bekers, water, zwaarden, lucht en de pentakels, aarde. Ja, er zijn 56 kaarten. En die vertegenwoordigen de 9 stappen. In het occulte hebben we in principe 9 nummers. 0 is, het is een speciale nummer. Ja? Vanuit 0 kan je zeggen, 0 is leegte. 1 is alles. Ja? Vandaar dat de creator de alles niets wordt gezien. De 0 en 1. Ja? En dan vanuit 1 alle nummers komen vanuit 1. Ja? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 9. 10 is geen nummer. 10 is eigenlijk, die vertel je een cyclus. We komen weer terug op 0. Oké? Dus het zijn in principe 10. Maar waarvan 0 een speciale nummer is. Maar het nummers zijn van 1 tot 9. In de tarot is het van 1 tot 9. En nummer 10 is een speciale nummer weer.
Maar dan heb je dan verdeling weer van wat ze noemen dan in het Engels de court cards. Het zijn speciale kaarten. Het zijn 4 speciale kaarten. Het zijn 14 kaarten eigenlijk. Keer 4. Ja? En de 14 kaarten heeft ook te maken met de basiselementen. Want je dan hebt, hier hebt vuur, water, lucht en aarde. Zo je zegt, ga je ook zien dat het heeft te maken met de archetypen, de 4 archetypen. Dan zie je, ik koppel ze allemaal zo direct voor je. Dan ga je het helemaal begrijpen. Oké. Dus heel snel. De symboliek in de tarot en in natuurwetten. Ja, dat Atlantis bestond. En hij kwam met bewijzen. Ja, ja. Want Atlantis is, dankjewel voor dat. Atlantis is inderdaad een, hij is daar. Het is niet eens dat het er niet daar is. Alleen we zijn heel veel kennis is gewoon kwijtgeraakt ook door de zondevloed. Maar we hebben ook heel veel dingen nog, gelukkig. Heel veel boeken zijn in Rome, in de Vaticaan. Heel veel boeken zijn. Er was een periode waar we dan zeg maar nou, ik heb een speciale artikel daarover. De Agora. Ze hebben haar. Iedereen die Agora niet heeft gezien, de movie. Het is een hele leuke movie ook. Het is een hele leuke film. Het heet Agora. Ze hebben het film een hele slechte review gegeven. Omdat het gaat over wat de katholieke kerk heeft gedaan. Heeft alle occulte boeken hebben ze verbrand. Want het was een bedreiging voor hun macht. En ze hebben de laatste gnostic, Agora, hebben ze dan helemaal opgehangen, gekruisigd gehangen. Net als de gehangene in de tarotkaart. Ze hebben haar vel van haar lichaam gewoon eraf gerukt. Ze hebben haar eigenlijk vermoord. En ik heb een respect voor haar, want zij was de laatste gnostic met wat ik dan noem dan zeg maar met deze kennis. De kennis die de mensheid vrijmaakt, daadwerkelijk vrijmaakt, die niet gevangen blijft in de macht van de heersers. En de mensen de tools geven om inderdaad zelf heersers te worden, magiërs te worden. En je begrijpt wel dat die heersers van toen dit niet willen. De heersers van nu willen het ook niet eigenlijk. Ja? En dus daarom gaan ze censureren, heel vaak. Maar Agora, ja, dankjewel. Dankjewel Eva. Dat is een hele leuke, het is wel grappig dat je het überhaupt hebt gevonden op YouTube. Want normaal gesproken krijg je niet eens op YouTube. Ja? Die dingen worden gewoon geband. Ja? En het mooie van dit verhaal is, dit is waarom ik het noem ook, dat zij een vrouw was. Dat mij vertelt, dat geeft mij niks. Voor mij, als ik dit soort dingen zie, is het niet toeval. En het is ook een beetje de rechterbrein inschakelen. Ik koppel het meteen met het de vrouwelijke traditie. De vrouwelijke de godinverering. De vrouwelijke kant van godheid. Ja, want de godheid heeft een mannelijke en een vrouwelijke kant. En de vrouwelijke kant van godheid is de kant van zorg. Ja, de aarde die zorgt voor ons. Oké? En die wordt helemaal kapot gemaakt. Precies wat ze hebben gedaan met Agora. Ja? Dus wat ze hebben gedaan met Agora zie je een parallel verhaal met wat we doen met de aarde. Oké? Terwijl de aarde ons hartstikke lief heeft. Dus de tarot is een krachtige symbolische systeem dat ons helpt de wetten van de natuur en de universum te begrijpen. Symbolen zoals het getal 22, de Hebreeuwse letters en archetypen zoals de keizer en de hoge priesters weerspiegelen kosmische wetten en invloed hebben op ons dagelijks leven. Getallen in tarot hebben getallen diepe betekenis. Zo is de dwaas 0 en de potentieel. Dus 0 betekent potentieel. En alles en niets. En 1, de magier, is de manifestatie. De Hebreeuwse letters, elke letters, die betekenen iets. Ik heb uitvoerig uitgelegd wat ze allemaal betekenen in mijn vorige seizoen. Dus ga die maar gaan kijken. En in alchemie is dat de transformatie van de reis. Dus de reis van de transformatie van de ziel. Oké? Ja, we gaan dit eventjes bekijken. Heel snel. En dan gaan we een beetje afronden. Antoine en
Ik ben geen Frans persoon. Dus vergeef me een Franse uitspraak. Gibelin. Ja, Gibelin. Dan zie je hier, deze meneer hier. Hij wordt gezien als degene die de tarot interpreteerde in meer esoterische termen. Volgens verhalen daarbuiten. Want natuurlijk hebben ze tarot, ze zien tarot als iets dat uit de 15e eeuw is gekomen uit Italië door het spel Tarocchi. En deze predikant Gibelin heeft dat, ik zou zeggen, herontdekt. Dat het niet een spel is van Italië, dat het uit Egypte komt. Ja? Want omdat zelfs in de 15e eeuw kaarten, als je die kaarten ziet dat ze dan speelden van Tarocchi, ja, zoals de Visconti-kaart, dat is dan, zo direct ga ik laten zien, hebben al die basisconcepten ook nog, van de moeder en de vrouwelijke principe en de mannelijke principe. Die hebben ze het allemaal. Ja? Dus, maar wat de verhalen die rondgaat, en ik zou zeggen, de Gibelin hier, deze guy, die heeft het ontdekt. Oké, prima. Of herontdekt zou ik zeggen. En mensen zoals Eliphas, dan zie je daar in het midden. Deze guy hier. Hij was een vrijmetselaar. En die heeft dan die hypothese van Gibelin, heeft hij dan, zeg maar, vooruitgebouwd. Ik heb zelf een aantal boeken van Eliphas gelezen. Interessant allemaal. Maar hij is een vrijmetselaar. Ja? Dus ook die oude kaarten, die hebben deze basisconcepten die ik nu ook ga bespreken. Dus om te zeggen dat Gibelin degene is die zeg maar, die esoterische kennis heeft gekoppeld aan de tarot, is eigenlijk een foutieve stelling. Want die kennis die bestond er al. Alleen de Italiaanse rijke families, want dit is het hem juist. Daarom heb ik die twee gasten daar gezet. Even kijken. Del Cairo. Helemaal links onderaan daar. Dan zie je daar Del Cairo en Bimbo. Die hebben dan voorgezorgd voor de Visconti's en Visconti Sforza Tarot. Zo heet het. De Visconti Tarotkaart. Als ik het niet fout uitspreek. Visconti Tarotkaart. Ja? Del Cairo en Bimbo, dat zijn die twee in het linker onderaan daar, die hebben de eerste kaarten getekend. Dus ga dat zoeken en dan zul je zien dat heel veel dingen gemeen zijn met de huidige kaarten. Wij gaan de weightkaart gebruiken in onze serie. En dan ga je daar zien dat die tweeën, die waren de kunstenaars. Oké? En die maken gebruik van... En trouwens, het heet de Visconti-kaart. En de Visconti Sforza tarotkaart, omdat de Visconti Sforza familie heeft opdracht gegeven aan Cairo en Bimbo om die tarotkaarten te creëren, om ze te maken. En wat ik weet uit ervaring, uit verschillende onderzoek ook, net als de Rothschild en al die Rockefellers en dat soort dingen, zijn allemaal families van vroeg af, van duizenden jaren zelfs. En die zijn allemaal zijn ze gemoeid met het occulte. Ze waren altijd bezig met het occulte kennis. Dus een van de eerste kaarten komen uit die periode van 15e eeuw. Ik vertelde me dat het komt uit die rijke familie. Rijke families zijn meestal altijd bezig met deze. Vooral die oude rijke families. Ja, zijn bezig met het occulte. Dus dan weet ik al, met die informatie al kan ik eruit concluderen dat het allemaal uit Egypte komt. Alleen maar dat. Ik heb niet eens de kaarten gezien. Ja? Dus voor mij, het ruikt hartstikke naar Egypte. Ook al zeggen ze, nee, het komt uit de 15e eeuw, uit Italië, bla bla bla. Deze mensen hebben het allemaal gemaakt, bla bla bla. Voor kaartspellen, tarotchi, hubbelpup. Allemaal onzin. Ja? Dan heb je daar Vivile, dus de volgende persoon daarnaast. Ja? Viviele, of whatever naam het is. In de late 17e, dus de 15e eeuw, is een van de eerste kaarten naar voren gekomen in Italië. In de 17e eeuw, deze gast Viviere, waarom heb ik hem genoemd daar? Want de mensen die het leuk vinden om
tarot te gebruiken voor waarzeggerij. Deze gast is ermee begonnen. Ja? Ja, die heeft het tarot deck gemaakt voor waarzeggerij. Ja? Dus dat is dan die gast daar. En dan heb je dan natuurlijk boven, laten we even kijken. Sorry, niet die man daar. Sorry, de bovenste. Viviale. Ik heb niet eens een foto van hem. Helemaal boven. Naast de Merciale. Merciale ga ik niet eens bespreken, want dit is een van de heel bekende zelfs. Een van de eerste tarotkaarten die heel bekend is. Die kennen de meeste mensen. En Viviale, die maakte dan de waarzeggerij, de tarot geschikt voor waarzeggerij. En dan hebben we natuurlijk verschillende andere mensen. Maar 2 mensen die ik heel graag wil bespreken is Edward White. Ja. En die heeft het samen met Pamela Smith. Helemaal aan de rechterkant daar. Helemaal aan de rechterkant zie je Pamela Smith en White. White en Pamela Smith, die waren in de 20e eeuw, hebben ze dan de Rider-Waite Tarot Deck gemaakt, zeg maar. En die nog steeds, dit is de meest populaire. Ja. Elifas, die wil toch wel iets over zeggen. Die was in de traditie, de cultentraditie, de Golden Dawn, Hermetic Order of the Golden Dawn. En daar hebben ze ook een eigen tarotkaart. Die gebruiken ze voor magie en al die dingen. Dus als je dat leuk vindt om te gaan bekijken, ga maar gewoon lekker rustig onderzoeken. Maar wij gaan de Rider-Waite deck gebruiken. Ja, want die is de meest populaire. En ik heb ook zelf de BOTA decks. Gebruik ik ook heel vaak. Ik heb een digitale versie ervan. Ik ga kijken als ik die gewoon online kan zetten voor jullie. Al die decks. Maar Paul Foster Casey, die is ook een occultist. Die was ook in de Golden Dawn. En die heeft ook heel veel invloed gehad op de tarot deck. Ja, en die tarot decks zijn allemaal min of meer hetzelfde. Ze hebben hier en daar wat aanpassingen. Het hangt er vanaf waar de focus ligt van de occultist die dat heeft uitgebracht. Dus de Riders deck is niet de enige deck. Het zijn verschillende decks. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, de Riders deck is nog steeds een potente transformatiemiddel. Ik vind die BOTA van Paul Foster Case, die geeft wat meer, want die heeft de Hebreeuwse letters ook meteen gekoppeld aan de kaarten. En dat vind ik best wel heel prettig, in plaats van dat ik het zelf moet gaan doen elke keer, uitzoeken. Dus dat biedt de versie van Paul Foster Case. De andere die ik ook heel mooi vind, die heb ik ook thuis hier. Volgende week ga ik die laten zien. Dat is van de Todd-kaart. Dat is van Aleister Crowley. De mensen die mij een klein beetje kennen, weten dat ik Aleister Crowley... Hij was een grijze magier, noemt hij zichzelf. Een grijze magier, dat is een magier die... Hij vertelt je heel veel dingen, maar hij verbergt ook heel veel dingen. Dus hij zit een beetje tussenin, sorry. En hij heeft het samen met Harris, heeft hij dan de Todd-kaarten gemaakt. Ook propvol met betekenis en symboliek voor het transformeren van de ziel. Ik vind persoonlijk een hele mooie tarotkaart. Of een hele mooie tarotkaart. De Todd Tarot Deck. Ja? Voor degenen die geïnteresseerd zijn, een aanrader. Ik heb het zelf ook thuis. Volgende week laat ik jullie het zien. Oké? Deze figuur die je hier ziet, dit is de laatste sheet. Dit is een beetje een lange presentatie geweest, omdat het belangrijk is om deze achtergrondinformatie te weten. Want volgende week gaan we gewoon lekker er doorheen. We gaan 6 tarotkaarten bespreken. En we gaan het helemaal uitpuzzelen ook. Dus het wordt intensief, maar ook weer leuk. Ja? Want ik ga jullie dingen laten zien, ook die de meeste mensen niet eens zien in die kaarten. Ja, dan heb je hier bijvoorbeeld Carl Jung. Carl Jung eigenlijk verwierp wat ze noemen dan de tabula rasa theorie. De tabula rasa theorie zegt, het is dat de menselijke psychologie, want again, de mensen die mijn materiaal kennen, heb ik heel vaak gezegd dat de donkere occultisten, de mensen die anderen controleren, ja, heel graag zelf, door de instituten die we hebben, ja, die we accepteren eigenlijk, dat zijn het vehikel om die manipulatie te laten plaatsvinden. Carl Jung verwierp
het menselijke psychologische psyche. Want deze donkere occultisten zijn psychologen eigenlijk. Allemaal psychologen. Ja? De meeste daarvan doen hun magie door psychologische transformaties te laten plaatsvinden. Oké? Dus de tabula rasa theorie van de menselijke psychologie, die stelt dat mensen worden geboren als een onbeschreven blad. Dus je wordt niet als een moordenaar geboren. Ja? Maar Carl Jung verwierp dat idee. Die zei van ja, dat is niet waar. Ja? In plaats daarvan betoogde Jung dat bepaalde universele ervaringen, zoals verbondenheid, liefde, dood en angst, inherent zijn aan de menselijke ervaring. Heeft hij ook gelijk in. Hij noemde deze gedeelde ervaring de collectieve onbewuste. Dat noemde hij hem. Oké, dit is het probleem. Dit is natuurlijk een extreem standpunt. Ja, het is natuurlijk beide. Ja, we worden als een onbeschreven blad, ja, geboren. Dat is het persoonlijke, zeg maar. Zeg maar, jezelf, de ikke, is leeg. Als je als een baby geboren wordt, word je niet geboren met grote ideeën. Of met geen enkel idee eigenlijk. Die worden, naarmate je groeit, worden zeg maar eigenlijk in je geprogrammeerd. Dit is wat ik bedoel met menselijke natuur. Ja? Dus de menselijke natuur is wat? Programmeerbaar. Dan heb je dan zeg maar de universele dingen die we allemaal meemaken. Dat is dan bijvoorbeeld wat hij daarover heeft. De collectieve ervaring. Angst, dood, liefde, verbondenheid. Die dingen zijn natuurlijk collectief. Daar heb ik ook over. Een van mijn eerste audiopodcasts die je krijgt op mijn website. Daar heb ik het erover. Oerangsten en al die dingen. In fact, we gebruiken deze collectieve, wat Carl Jung noemt dan zeg maar de collectieve onbewuste, gebruiken de donkere occultisten heel vaak dus de angst en de dood voor, zeg maar, angst voor de dood, of de oerangst om dingen kwijt te raken, et cetera, of om je leven kwijt te raken. Liefde, geaccepteerd te voelen. Heel vaak gebruiken ze deze dingen om mensen te manipuleren ook. Dus je moet gewoon gewaagd zijn. Ja? Dus dezelfde idee, om een idee te geven ook, hè, want het is beide. Dezelfde idee krijg je ook met het vraag van, zijn we geboren met een vrije wil? Of hebben we een lot? Wordt ons lot bepaald door de creator? Beide is waar. Want we hebben een vrije wil. Je kan kiezen om Netflix te kijken of om naar deze show te kijken. Dat is deel van je vrije wil. Ja? En dan het lotgedeelte zijn de natuurwetten. Oké? Dus de natuurwet bepaalt een gelijke vloer, een gelijke spel voor iedereen. Dat is wat de natuurwet voorschrijft. Ja? En wat er gebeurd is dat de mensen, die hebben instanties in leven gebracht, zodat ze dan de natuurwet in plaats van de natuurwet. Dus nu moet je de wetten van de mensen gaan volgen. Dus het juridisch systeem gaan volgen. Dat is een neppe versie van de wetten van de creator. Waardoor wij dan, zeg maar, in plaats van de creator gaan zitten en gaan dicteren wat mensen moeten doen. Voor degenen die christenen zijn, ik weet zeker dat heel veel christenen deze show niet kijken. Want ze zijn natuurlijk allemaal tegen het helemaal tarot en waarzeggerij. Allemaal idioten eigenlijk. Maar voor de christenen, dit verhaal klinkt heel bekend. En de meeste christenen zijn voor deze instanties. Dus wie is meer satanisch? Ja? Wie wou in plaats van God zitten? Satan. Dus, nu weet je wat bedoeld ook wordt met satanistisch zijn. Als je al deze dingen, daarom moet je dan het occulte onthuld deel 2 kijken. Daar praat ik over satanisme helemaal uitgebreid. Al de technieken, al de strategieën, die worden allemaal daaruit. Ik heb ook vrienden die in de kerk van Satan waren, dus ik weet al die dingen ook. En ik heb zelfs formulieren voor jullie op de website, zodat je ziet dat ik in contact ben gekomen met die mensen, want je moet die formulieren invullen voordat je lid wordt van die kerkdingen. Ja? Maar in ieder geval, tegen die tijd dat Jung de theorieën publiceerde, was de symboliek van het tarot al nauw verbonden met de verkenning van de psychisch door occultische mensen, hè? De occultisten. In de 20e eeuw kwam een beetje een hernieuwde interesse in Jungs ideeën
omdat het heel nauw gekoppeld kan worden met de tarot. Dus als jij hier bekijkt, laat me het eventjes heel snel, want dit is heel belangrijk om te begrijpen. Dit is het hart van de tarot. En als je dit begrijpt, dan ga je alle kaarten later ook vrijwel snel begrijpen. Maar ik heb het hier ook gekoppeld met Carl Jung, want ik vond het best wel interessant. Maar helemaal boven in die cirkel daar, dan zie je Carl Jung's, wat hij noemde de 12 archetypen. Oké? 12 archetypen, denk eventjes aan wat ik ook noemde de 12 discipelen, de 12, wat noemen we nog meer? De 12 stammen van Israël, de 12 constellaties, sterrenbeelden, de 12 maanden in een jaar. Oké? Dus die nummers zijn heel erg verbonden, heel nauw verbonden. En het zijn verbonden met de westerse occulte traditie en westerse kennis. En zelfs een 13e constellatie, die ook in de Bijbel voorkomt. By the way, de 13e constellatie. Want in de Bijbel praten ze over, volgens mij was het Jozef. Abraham had 12 kinderen, of 12 kinderen, waaruit de 12 stammen van Israël zijn eruit gekomen, volgens de Bijbelse traditie. En dan had een van die kinderen, volgens mij was het Isaac, en die had Jozef gekregen, of andersom was Jozef die Isaac heeft gekregen. En Abraham heeft hem als zijn eigen zoon genomen. Dus daar kreeg je dan krijg je geen 12 stammen, dan krijg je 13 stammen zelfs. Oké? En dat verwees een klein beetje naar de 13e constellatie. Mensen, een jaar heeft 13 maanden, niet 12. Dus je werkt elke jaar voor 12 maanden en 1 maand geef je gratis aan je baas. Ja? Dus als je voor geld werkt en niet voor het ontwikkelen van jezelf, ze hebben je lekker genaaid. Ja? We hebben als jij een maand heeft 28 dagen, dat zijn 4 weken. Oké? En als je dat 52 weken hebt in een jaar, dan kom je uit op 13 maanden. Gaan we lekker rekenen. Daarom zeggen ze altijd dat een maand niet helemaal, dat is waar ze dan, een aantal, elke maand geef je een klein beetje aan je baas, gratis. Ja? Daarom, als je onderhandelt voor je geld, doe het op basis van 52 weken. Maar in ieder geval, de 4, als je die cirkel in het midden bekijkt, als je deel die door 4, dan zie je de groen. De groen eigenlijk heeft het te maken met het principe van de vader. Dit is ook wat tarot erover gaat. Hij gaat over het principe van de vader. Hij gaat over het principe van de moeder. En hij gaat over het principe van de zoon. Ja, de zoon zijn wij. Ja. En dan gaat hij over het principe van de dochter. Zijn wij ook. Dus dan praat je over de moeder, de vader, de zoon en de dochter. De zoon is de zoon, wat ik dan onze zoon noem, is geel. Daar, geel. En rood is de moeder. Sorry, de dochter. Je ziet hier dat in Carl Jung zijn archetype, dan zie je allerlei soorten dingen. En als je gewoon goed bekijkt, helemaal in het gele, zie je ook een archetype die heet de magier. Nu ga je al begrijpen, nu ga je beter gaan begrijpen hoe dit allemaal koppelt met de psyche van de mens. Dan zie je ook dat het gaat over de psyche van de mensen. Dus het heeft te maken van hoe je denkt. En we gaan die gedachtegang gaan we transformeren naarmate we dan verder gaan met alle kaarten. In de BOTA, zeg maar BOTA, Builders of the Addendum, die Paul Foster Casey heeft opgericht voor het interpreteren van zijn eigen tarot deck, de BOTA tarot deck, leren ze je ook eigenlijk om te mediteren op elke kaart. Dus elke kaart is een meditatiekaart. Je kan mediteren erop om dat aspect van jezelf te veranderen. Maar je moet die symboliek daarop wel begrijpen. Je moet die boek leren lezen. Ja? Dus dan heb je dan de vader, dan heb je de moeder, blauw is de moeder. Heel erg gepast ook, want blauw is de kleur, donkerblauw vooral, is de kleur van de moeder. Ik hou van donkerblauw, want dat is de kleur van de moeder. En de moeder is de zorgprincipe. Dan heb je dan de vader, dat is de groen. Die heeft ook te maken met zorg trouwens. Groen heeft te maken met liefde.
De zon heeft te maken met de wil en met acties dus. En rood heeft te maken met de dochter. Heel vaak wordt de dochter vergeten in heel veel tradities. Ja? Maar de dochter moet men niet vergeten. Ja? En ik heb daar een koppeling gemaakt, zodat je gaat begrijpen hoe het werkt. Dan heb je dan de metatype, ik noem dat dan de metatype. De vader, de moeder, de zoon en dochter. En trouwens, de vader, moeder, zoon en de dochter zijn Egyptische ideeën. Ja? Al die goden en godinnen van Egypte. De Egyptische religie was een monotheïstische religie. Elke Egyptenaar toen de tijd wist dat het een monotheïstische religie was. Ja? Ze wisten, omdat ze wat meer ontwikkeld waren in hun geest, in spiritualiteit. Ze begrepen ook wel dat elke godin of god, die ze dan een afbeelding van maakten, die waren in principe een aspect van goddelijkheid. Het was gewoon een manifestatie van God in de creatie. Oké? Dus deze ideeën zijn, deze archetypen, of wat ik noem dan de metatypen, waaruit de archetypen vandaan komen, ja? Die zijn de vader, de moeder, de zoon en de dochter. Ja? In alchemie komt het voor als de vuur, water, lucht en aarde. Ja? In Kabbalah komt het voor als Atsilut, Beria, Yetzira en Azaya. Daar heb ik in mijn vorige seizoen besproken, ga ik hier niet over hebben. En in Tarot komt het terug op staven, bekers, zwaard en pentakels. Dit is de link die het is. Ja? Dus als we dan straks de staven gaan bekijken, dan kan je het ook meteen linken met de vader metatype. Betekent, daar gaat al die 10 kaarten over. Dat aspect van jezelf. Ja? De staven ik ga het niet verklappen, want ik wil dat jullie naar de andere dingen ook gaan. Trouwens, naar de volgende dingen gaat het korter worden. Gaat een half uurtje, een uurtje worden. Ik moest dit even uitleggen. Ik wist dat het een klein beetje langer zou worden, maar het moest wel. En welke aspect heeft het van je bewustzijn? De intellect. Dus de staven gaat ook over de intellect trouwens. Ja? Dus en dan waarover gaat bekers over? De emoties. Dat is de moeder. Ja, het gaat over je hart, je emoties, je zorg. Waarover gaat de zoon? Over je acties. Ja? Hoe handel je in de wereld? En waarover gaat de dochter? Het gaat over je bronnen, hulpbronnen. Geld bijvoorbeeld, maar ook je lichaam. Je lichaam is ook een hulpbron, ja, voor je ziel. Dus je gedachten, het lichaam is een uitbreiding van je gedachten. Ja? Daarom zeggen ze heel vaak, hoe je eruit ziet, dat is wat je denkt. Ja? Dus we gaan in de tarotseizoen gaan we over onze intellect hebben, over onze emotie hebben, over onze actie hebben en over de bronnen. Wat ga je doen met wat je hebt? Ook met je lichaam. Wat ga je doen met je lichaam? Hoe ga je handelen in de wereld? Ja? Het heeft te maken met de vader, moeder, zoon en dochter. Zo brengen we zeg maar het kosmische naar beneden. Want de zoon moet de vader nabootsen. En de dochter moet de moeder nabootsen. Laten we kijken. Volgens mij ben ik hier. Laten we het even bespreken. Wat we gaan bespreken volgende week. Dus in principe, het is natuurlijk een mythe dat de tarot alleen maar gebruikt wordt voor waarzeggerij. Ja? Ze kunnen daarvoor gebruikt worden, heb ik al gezegd. Maar tarot is een spiegel. Ja? De kaarten fungeren als een spiegel van de ziel. Dat is het eigenlijk. En het is een moraliteit en transformatie. De tarotkaarten laten ons zien hoe we ons kunnen afstemmen op universele waarden en morele principes die zijn verankerd in de natuur of spirituele wetten van het universum. Daar gaat de tarot over. Ja hoor, het gaat over moraliteit en over zelftransformatie. Maar laat me je vertellen. Als jij deze roeping aanvaardt, dus als je zegt van ja, ik wil dus een student worden hiervan, ga ik mijn best doen om jou deze studie zoveel mogelijk informatie te geven en jou te laten inslagen. Ja? Je gaat geen spijt van krijgen. Oké? Je wordt een sterke man en een sterke vrouw. Onverslaanbaar zelfs. Ja?
Vooruitblik op de reis. In de komende aflevering, dus volgende week, gaan we dieper in op elke kaart en hun unieke boodschap. De tarot is een verhaal van transformatie en bevrijding. Verhaal van bevrijding. Ja? Waarin we leren hoe we onze identiteit kunnen afstemmen op hogere morele principes en universele wetten. In de volgende aflevering gaan we de reis met de eerste 6 kaarten van de grote arcana beginnen. En dan beginnen we met de dwaas. En dan, je ziet ook, in de Batman heb je dat is de dwaas, de Joker. In de spelkaarten van tegenwoordig krijg je dat ook als de Joker naar voren. Ze hebben dus de grote arcana hebben ze weggehaald, want de grote arcana gaat over de natuurwetten. Bewust gedaan. Ja? En dan al het andere is de kleine arcana. Dus de kaartspellen die je krijgt tegenwoordig, die zijn gebaseerd op de kleine arcana. De 56 kaarten van de kleine arcana. En ze hebben alleen maar de Joker en volgens mij nog een paar dingen. Maar de Joker is een van die kaarten die ze daarbij hebben gezet. En dat is het. De Joker. En ja, de Joker. Dat is dan de dwaas. Ja. We gaan dan volgende week beginnen met een nieuwe reis, mensen. Lekker hebben van genoten. Ik ga heel snel even in onze verkenning van occulte tradities. Ik moest dat wel hebben. Een momentje hoor. Ja, in onze verkenning van occulte tradities hebben we vele tradities, interpretatie en praktijken onderzocht. Het doel van deze lering is in de kern van tijdsherdenking, zelfs voor Egypte, ons te leiden naar een diepere begrip van onszelf en het universum. En het tarot is ook een van die tradities. Ja? Occulte leringen bieden een pad dat ons leidt om medescheppers te worden met het goddelijke. Waarbij we ons innerlijke wezen ontwikkelen om in lijn te komen met kosmische principes en wetten. Door met deze oude leringen te werken, begint het individu aan een reis van transformatie. Van een staat van onwetendheid naar een goddelijke wijsheid en meesterschap. Dus we gaan meester worden van onze intellect, meesters worden van onze emoties, meester worden van onze acties en meester worden van onze bronnen. Onze hulpmiddelen. En op het moment dat we meesters worden, dat noemen we dan een magier. En op het moment dat we meesters worden van de innerlijke, kunnen we ook meesters worden van het uiterlijke. Van watgene wat daar buiten gebeurt. Ja? Dus tot dusver, al mijn materiaal hebben deze 7 dingen hebben bijgedragen aan deze 7 punten. Het herkennen en omarmen van de schepping. Je moet de schepping zien als een leerplek, waar we dan incarneren en ons wezens hierin kunnen ontwikkelen. Dit is de eerste, je moet het accepteren, anders, als je dat niet doet, dan ga je heel slecht mee om. De tweede is afstemmen van de persoonlijke wil op de goddelijke wil. De derde is het proces van morele en spirituele evolutie. De vierde is beheersing van de wetten van de natuur en geest. 5 is architect van je eigen pad, vandaar deze programma, eigen pad. En dan heb je toegang tot hogere kennis, dat is 6. En dan 7, de vereniging van mens en het goddelijke. Al mijn materiaal gaat daarover, over deze 7 punten. Dus als je mijn materiaal bekijkt en bestudeert, heeft het te maken met deze 7 punten. Ja? Want wat ik wil is dat je dan een goddelijke persoon wordt. Dat is wat ik wil. Ik wil dat de hele wereld zo'n goddelijke persoon wordt. Ja? Volgende week gaan we verder. Ja? Met beginnen we met de grote arcana. En waarschuwing, als je niet wilt transformeren, hoef je niet te komen. Ga maar lekker Netflix kijken. Maar als je wil komen volgende week, als je wilt transformeren, zou ik zeggen, kom maar lekker. En dan hebben we een leuke aflevering voor jullie mensen. Ik vind het hartstikke leuk dat jullie er waren. Als je er net zag, dat is Meduneter, dat is een echt Egyptische hieroglyphen. Ik kan dat. Als je lid wordt, dan neem je mee in de reis van Egypte. En als je lief bent, dan leer ik je ook hoe je dat moet doen. Maar zoals de Egyptenaren zeggen, Emmun Ma'at. Ja? Tot dan, tot de volgende week. En we zien elkaar weer fris en fruitig. Lekker lange periode, lekker lange podcast gehad vandaag. Maar tot volgende week mensen. Tot ziens. Ja, tot ziens hè. Tot ziens Anna. Dag Eva. Ja. Ja, het wordt leuk volgende week.